Ano nang gawin mo? Ano ba naman kaya ye, uwasuyo. But, ye, respect. Hey, ikaw ba na? Mijn kantoor. Iemand is bezig om te klappen aan mijn kantoor, man. Als ik aan iemand krijg, ga hij spijt wees. Mijn val ligt haar zo. Maar ik ben de secretaris, man. De secretaris. Als zij niet. Je gaat naar een ander krijgen. Dat is alles wat ik moet doen. Kom uit! Ik ken me niet van mij niet. Kom uit! Ja, ben je? Wat doe hij man zo? Wat kijk hij zo? Kom uit! Kom uit die! Ja, mijn dag voor jou wees. Wat is respect? Ik ken niet van respect hier. Zo ja, mijn dag voor jou een les leren. Kom uit! Kom uit die! Kom uit die zo! Kom uit! Ik ken me niet van respect. Ik ben daar wil ik jou leren wat is respect. Ik ben met z'n luisteren aan mij niet. Kom uit! Kom uit die! Zij valt ons echt in niet. Ja. Morgen is dinsdag. Ja, nee. Je hebt nog zo wat je echt niet werken zit. Ja. Goedenavond. Als dat niets van mij. En kijk wat er niets van mij is. Kijk hier. Sterk man. Sterk man. Hij doet het niet. Wat heb je niet mensen? Ik zie nou. Ik kan niet wel zo aan gaan met zijn malen. Kijk hier. Gaan halen een man van mij ja. Beroemd er niet bij mij. Gaan halen maar. Sterk man! Die sterk man. Die dat heeft mensen. Hij is wel iets skin. Vandaag ga ik voor jou een les leren. Je zal nooit weer mensen herinneren. Je zal respect hebben voor al die mensen hier in het dorp. Je kan danken zeggen. Ik is vandaag in de goede bij. Was ik in de slechte bij, dat ik omgebracht. Maar vandaag kun je danken zeggen, ik kreeg genade. Ik ga vandaag voor mijn blauwmerie gebruiken. Die blauwmerie. En die hij slaan op.
Ja, kykie. Jy. Sy vandag respek het vir die mense rondom jou. Jy dink mos jy sterk man. Die dorp behoort aan jou. Vandag het ons jou 'n groot respek geleer. Kom op man. Oy, paano kayo nung...